Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. In deze video ga ik het hebben over de Holdfast Moneymaker en de Spider Holster. Dit zijn riemen waarbij je meerdere camera's kan bevestigen. En dit is handig wanneer je bruiloften fotografeert bijvoorbeeld of evenementen waarbij je meerdere camera's gebruikt en snel wilt wisselen van camera's. Zelf gebruik ik de Holdfast Moneymaker al zeker 5 jaar. Maar recent ben ik overgestapt naar de Spider Holster, dus ik wilde even mijn bevindingen delen. En laten weten waarom ik ben overgestapt. Nou, hoe de Spider Holster werkt. Het is een riem, zoals je ziet, die je om je middel doet. En hij heeft dus flapjes. Waar je je camera's aan kan bevestigen. En je doet hem dus om je middel zo dicht. En deze bevestiging gaat niet zomaar los als je deze indrukt. Dat moet als je deze erbij indrukt. Dus hij gaat niet zomaar van je heup los. Ik zal hem even omdoen. Onderaan je camera heb je dan zulke plaatjes die je erop zet. En je hebt verschillende voor mirrorless camera's of DSLR camera's. Die zijn dan wat groter. En die plaatjes die hebben een pinnetje dat uitsteekt. En met dat pinnetje zet je de camera vast aan een riem. Dat zal ik even voordoen. Zo dus. Zo. En zo. En zo zitten de camera's dus vast. En alleen als dat pinnetje 90 graden maakt met je riem, zeg maar, dan kan je hem eruit trekken. Dus zo gaat hij er niet uit. Dus je zou zelfs kunnen springen, bij wijze van spreken, en dan valt het er nog niet uit. De camera moet echt zo 90 graden maken. En dan krijg je hem eruit. Hier hetzelfde. Hij heeft ook een extra beveiliging. Een soort van knopje wat je naar beneden duwt. En dan zit hij vast. Dan krijg je hem er niet meer uit. En dit is handig als je tussendoor loopt bijvoorbeeld. En echt een lange tijd eventjes de camera's niet nodig hebt. En dan duw je dat pinnetje of dat knopje duw je dan zo naar boven. En dan heb je alsnog snel je camera in je handen. Het snelst is het als je hem van het slot afzet. En dus eigenlijk met één hand kan je dan de camera erin zetten en eruit halen. En het is niet zo dat er per ongeluk afvalt. Want zoals ik al zei, dat pinnetje moet echt 90 graden maken, wil het eruit gaan. Dus zelfs als ik zo zou springen, gaat het er niet zomaar af of zo. Nou, wat zijn de voordelen van een Spider Holster? Ik vind zelf dat het gewicht niet meer aan mijn schouders, nek en rug hangt. Vind ik echt een heel groot verschil. Ik heb nu echt mijn bovenlichaam helemaal vrij om alles te doen. Voelt echt heel erg fijn aan. Na een lange dag van een bruiloft of als je heel veel aan het shooten bent, dan word je toch best wel moe. Met zo'n harnas merkte ik dat je na een lange dag dat toch echt wel voelt in je schouders en rug. Met de Spider Holster heb ik daar helemaal geen last van. Dus zelfs ik heb er nu 2 bruiloften mee geschoten, maar ik heb echt helemaal geen last gehad ervan. Verder bungelen de camera's niet tegen je benen aan. Dus als je aan het lopen bent, dan gaan ze niet tegen je benen aan. En dat had ik met zo'n harnas wel. Dat bungelt dan heel erg tegen je benen aan. Dus ik liep vaak zeg maar met dat harnas om en dan de camera's in mijn handen vast. Maar dan heb je je handen dus niet meer vrij om andere dingen vast te houden. Dus tijdens het lopen dan was ik of die camera's had ik dan vast, of ik had andere dingen in mijn handen vast en dan bungelden zo die camera's pijnlijk tegen mijn benen aan. En dat heb je hier dus niet. Het bungelt helemaal niet, dus super fijn. Een ander voordeel vind ik dat je de camera's heel snel eraf kan halen. Met de Moneymaker zet je hem echt vast aan 2 punten. En daardoor hou je eigenlijk de camera's gewoon de hele dag bij je. Dan draag je ze gewoon allebei. Maar er zijn vaak wel momenten dat je eigenlijk maar 1 camera nodig hebt. En dan kan je eigenlijk makkelijk een camera neerleggen.
En dat merk ik dat ik dat met de Spyder holster nu vaker doe. Dat als ik weet dat ik een camera toch een tijdje niet gebruik, dan leg ik hem even weg. En dan werk ik gewoon een tijdje maar met 1 camera. En dat scheelt uiteindelijk natuurlijk ook omdat je dan niet de hele dag door met 2 camera's rondloopt. En met zo'n moneymaker, zo'n harnas, dan draag je ze toch gewoon al gauw de hele dag allebei. Een ander voordeel vind ik dat je de riem gewoon kan aanlaten, ook als je bijvoorbeeld de auto instapt. Zo'n harnas, die moest ik dan altijd afdoen. En met dat afdoen dan bungelden ze zo, of ja, dan botsten ze zo tegen elkaar aan, die camera's. Maar hier haal je ze gewoon van je riem af, doe je ze in je tas, kan je zo de auto instappen. Je houdt je riem gewoon om. Je stapt uit, haalt je camera's uit de tas en dan heb je ze gewoon weer bij je. Verder kan je met de Spyder holster ook echt bukken op de grond. Dus stel je moet de jurk goed leggen van de bruid of je bent flatlace aan het stylen, kan je gewoon bukken zonder dat de camera's tegen de grond aankomen. Met de moneymaker had ik wel dat je de camera's alsnog voorzichtig op de grond moest leggen of het komt wel tegen de grond aan. En zoals ik al zei, heb je dus hier echt je hele bovenlichaam vrij. Wat dus ook echt veel fijner is met het stylen van dingen of als je de jurk even goed moet leggen. Het voelt gewoon heel vrij aan en dat vind ik echt dus een van de grootste voordelen van zo'n riem in plaats van een harnas. En nog een voordeel is dat het zelfs met 1 camera aan een riem voelt het nog steeds heel comfortabel aan. Met de moneymaker, als je dan 1 camera eraf hebt, dan hangt je moneymaker best wel gek, zeg maar ongebalanceerd. En hier heb je dat niet. Dus gewoon met 1 camera kan je alsnog gewoon heel... Ja, het voelt gewoon normaal aan. Het voelt niet heel ongebalanceerd aan. Ja, en zoals ik al zei, daardoor werk je ook gewoon eerder met 1 camera af en toe. Dan dat je ze allebei zo bij je draagt, de hele dag door. Een nadeel wat de moneymaker had, was dat mijn haar vaak onder de riem vast kwam te zitten of tussen de bandjes. En dat heb ik hier natuurlijk niet. Dus ik kan gewoon mijn haar losdragen. Wat ik in 5 jaar niet heb gedaan bij bruiloften. Dan zijn er nog wat soort van nadelen. Maar ik vind ze wel opwegen tegenover de voordelen. Maar 1 punt is dat je wel echt deze beweging moet oefenen. Zodat dat helemaal vanzelf gaat. Want je kan er ook naast gaan. En dan laat je de camera gewoon echt vallen. Met de moneymaker dan zit je camera gewoon vast. Dus je kan hem bij wijze van gewoon laten vallen. En dan kan je zo wisselen van camera. Maar bij de holster moet je echt even oefenen met die beweging. En dan je volgende camera pakken. Maar als je dat vaak genoeg doet, dan gaat dat ook gewoon vanzelf. Dus ik heb daar op zich helemaal geen problemen mee. Tuurlijk is het laten vallen van een camera gewoon sneller. Maar dit gaat eigenlijk ook heel snel als je het vaak genoeg doet. Een ander nadeel vind ik dat het er een beetje bulky uitziet. Je bent gewoon iets breder geworden. En daardoor moet je ook echt oppassen waar je loopt. Als je door een smal paadje loopt. Dat je dan niet botst tegen stoelen of tegen mensen. Of je moet vaak dan toch wel zo gaan lopen. Je moet er wel echt bewust van zijn dat je ietsjes breder bent geworden. En het ziet er ook gewoon iets bulkier uit. De moneymaker is natuurlijk best wel elegant. Zeker voor bruiloften is dat mooi. En dit is net wat minder elegant. Een ander nadeel, wat ik eigenlijk al een beetje had gezegd, is dat je de camera gewoon echt los in je hand hebt. Het zit verder nergens aan vast. Zelf heb ik een polsriem eromheen aan de camera vast van Peak Design. Waardoor wanneer ik mocht ik de camera toch laten vallen, dan heb ik altijd nog de polsriem. Dat zou ik dus zeker aanraden. Je kan ook een handriem kopen van Spyder holster zelf. Maar die lag bij mij niet lekker in de hand. Dus ik draag gewoon een polsriem erbij. Ik heb de Spyder holster nu bij meerdere bruiloften en shoots gebruikt. En ik vind het echt
heel fijn werken. Ik heb na een lange dag geen last meer van mijn schouders, rug of nek. En dat vind ik echt een heel groot voordeel. Dus ook al is de Spyderholster misschien bulkier, is het minder elegant dan de Moneymaker, draag ik toch echt veel liever deze dan de Moneymaker. Ja, het is echt een aanrader. Ik zal de linkjes van wat ik precies heb in de beschrijving hieronder zetten. Hopelijk heb je wat gehad aan deze video. Mocht je er wat aan hebben gehad, laat het me dan weten door een duimpje omhoog te doen. Ik ben ook heel erg benieuwd of jij een harnas of een riem gebruikt. Of dat je misschien ook overweegt om over te stappen. Laat het me weten in een reactie hieronder. En hopelijk zie ik je dan in een volgende video weer. Doei!